Er was een tijd waarin Helmut Lotti het volk onafgebroken verblijdde met aria's, walsen en slagers. Maar vanavond staat de zanger naast Roland op de hoogmis van de Vlaamse bluesliefhebber, Blues Peer. En aan dat gegeven moeten de Rootsfans even wennen. Toen ik las dat Helmut met Laurent ging samenspelen, dat het ging blues of bluesachtig zijn, dat was mijn eerste reactie toch een beetje van, oei, is dat nu zijn nieuw project? Je had misschien toch beter iets anders gekozen. Het eerste project gaat hij nog beginnen en van het ene en het andere, zo van, had hij dat wel kunnen? Hoe gaat dat overkomen naar dat publiek? Want het is nogal een sloot publiek, de blues. Als liefhebber of luisteraar van muziek ga je nooit zeggen van Lotti zou eens moeten blues doen. Dus we gaan zien. Ja, je staat er met Roland en Steven de Bruin en ik denk wel dat die mannen ook weten mee wat ze bezig zijn en dat hij veel kan leren op het podium van spontaniteit in de blues en al zo. Dus ik denk dat dat niet echt mis kan gaan met die bezetting. Ja, er zijn een paar dingen die in het voordeel pleiten van Helmut. Dus, dat hij ook uit een kansarm gezin kwam. Dat hij ook al veel miserie gezien in zijn leven. En dat hij kan, ja, dat zal wel bijdragen aan de feeling dat je kunt smijten in die muziek. Hij heeft ook al het een en het ander meegemaakt. Het is een derde huwelijk, of ik weet niet hoeveel. Hij heeft ook al een aantal huwelijken meegemaakt. Dus het zal niet zo zijn dat hij niks afweet van miserie. Als je veel bluesnummers hoort, het gaat over miserie in de hoogste graad, dikwijls. Dus vrouw gaat weg, hond sterft, whisky is op enzovoort. Dus allee, als hij dat kan een beetje koppelen aan hetgeen hij zelf meegemaakt heeft, kan hij misschien wel dat gevoel erin stoppen. Kostuum, dat zou ik toch niet doen, denk ik. Ik denk ook niet dat Laurent een tuxedo zal dragen, dus misschien Helmut dan liefst ook niet. Zolang dat zijn een pitolair niet aan, is dat goed, denk ik. Een kostuum, Johnny Lee Hooker heeft gezegd, if you ain't got a costume, you are not a blues man. Tears are standing in my eyes. Well, I got a blues before sunrise. I got tears in my eyes. Some sweet old rock and roll and shoot a full of rhythm and blues, baby. Dat lijkt op blues, dus ik ben geen bluesman, maar dat lijkt op blues. Dus Helmut had moeten zien dat hij ook een beetje in die zin zijn stem aanpast en dus ook een beetje erop let dat hij niet met zijn hoge stem de mensen een beetje afschrikt. Ik denk wel dat als hij daar iets in de korrel kan insteken, dat wel zal lukken. Dus ik denk wel dat hij dat aan kan. Dus misschien vanavond toch nog wel eens een goede whisky drinken, niet te veel slapen. Een beetje schuurpapier slikken voor je op het podium komt, zou ook wel interessant zijn. Zoietsje, zoiets in moet doen. De feeling erin leggen. Het geeft niet dat hij er geen naast zit van stem, maar als de feeling goed zit, moet dat goed komen.